Een nieuw seizoen van Mike Reeves, dat betekent maar één ding. Nieuwe pijlen. Loop met me mee. En nieuwe pijlen, dat heeft maar één iemand. De wereldkampioen. Bully Boy. Oh, wacht. Dat zijn de verkeerde. Natuurlijk zit hij niet meer bij Unicorn. Hij zit bij Shot. We gaan vandaag kijken naar de pijlen van Michael Smith. Michael Smith. Nieuwe speler bij Shot. 5 pijlen uitgebracht. 5 verschillende pijlen. Een 80% versie. En 94% versies. Dan gaan we kijken naar deze pijl. De Michael Smith Archive wedstrijdpijl. Mooi doosje, mooi goud. Past wel bij Bully Boy. Wat ik jammer vind is dat ze niet deze flight erbij geleverd hebben. De mooie Bully Boy flight, maar een standaard Michael Smith flight. Dat vind ik wel jammer. De pijl ziet er wel heel mooi uit. Dus even kijken met zijn oude pijlen wat de verschillen zijn. Ik heb hier al een setje uitgepakt van Michael Smith. En wat eigenlijk meteen opvalt, is dat hier iets van Michael ingeschreven staat. Met een bisontje, een Bully Boy. Want dat is wel gaaf, maar als we de verschillen met de oude pijl gaan kijken, zien we eigenlijk heel weinig verschil. De barrel is eigenlijk even lang. En wat vooral opvalt, zijn de 2 zwarte streepjes, die ook bij de Unicorn er waren. Die zitten gewoon op dezelfde plek. Dus er is eigenlijk heel weinig veranderd aan de pijl zelf. Behalve dat er een paar details zijn bijgekomen en de slappe vlekken weg zijn gekomen. Ik vind het zelf een hele gave pijl met het rode accent van zijn plaatselijke rugbyclub in St. Helens, waar die vaak op de VIP-tribune te vinden is. Ik ben benieuwd wat ze naar het bord doen. Tijd voor de grote bordtest met de allernieuwste pijlen van Michael Smith Bully Boy. Ik ben benieuwd, we hebben vorig jaar ook de Unicorns getest, daar was ik niet heel tevreden over, weinig gevoel in de pijl. We gaan spelen met de 23 grams en het valt op zich wel goed in mijn hand, vind ik. We gaan kijken wat het naar het bord doet. Ik pak de pijl middenin vast. Ja. Er zit wel veel grip op de pijl. Er zit in ieder geval meer grip op dan op de Unicorn pijl. Wat je ook ziet, is dat de punt is vrij lang die in de pijl zit. En dat stuurt de pijl ook iets anders naar het bord toe. Als je ziet met de Michael Smith pijl, hij vliegt goed rechtdoor. De hoeken is wel wat wennen, wat zoeken, maar dat kan ook zijn omdat ik een lange shaft erop heb gemonteerd. Bijvoorbeeld aan de zijkanten ga, ik zie nog wel heel erg zoekend. Het komt ook omdat de pijl wel voor een 23 grams wat zwaarder aanvoelt. We hebben nu de middenmaat shaft gemonteerd, de intermediate. Kijken wat dat met de pijl doet. Het verandert niet heel veel in de vlucht. Maar het staat op zich wel redelijk naar het bord. We pakken nog steeds hetzelfde vast in het midden. Voor mijn gevoel vliegt het wel iets beter, maar dat is natuurlijk voor iedereen persoonlijk. Dat komt ook omdat de barrel vrij lang is. Laten we kijken naar de eindbeoordeling. De eindconclusie van de Michael Smith shortpijlen, de nieuwste zijn wedstrijdpijl. Ja, wat moeten we ervan zeggen? Ja, ik vind het een mooie pijl, ligt goed in de hand, 23 grams. Ik zeker voor de beginner een aanrader, want je kan heel veel met de pijl doen. Je kan verschillende maten shafts monteren. En als je daar lekker mee gaat trainen, denk ik dat je heel veel komt.
Ben je nou geïnteresseerd in de pijlen? Kan je ze altijd proberen en uiteraard kopen bij Dutch Shop Midden Nederland in Kootwijkerbroek. Vond je dit nou een leuk filmpje? Laat even een duimpje achter. Abonneer je op ons YouTube kanaal. Wil je nou andere pijlen zien? Laat dat achter in de comments. En dan zien we jullie graag bij de volgende Meister Reviews.